Ja, Julian, ik heb het wel vaker gezegd. Een zure nederlaag, maar dat was vandaag ook zo. Dat zag in de eerste helft er niet naar uit. Vonden jullie toch wel de bovenliggende partij. Niet echt uitgespeelde kansen, maar die hadden zij ook niet. Was je tevreden over de eerste helft? Ja, uiteraard. Ik denk dat ik het niet helemaal met je eens ben met uitgespeelde kansen. Voor mij is dat die bal van Jasper, hè, die teruggetrokken wordt. Ik meen in de 35e minuut. Daar heb je gelijk aan. Daarvoor zijn we inderdaad bepalend. Meer mogelijkheden. Nou, dan kom je op het verhaal mogelijkheden en kansen. Voor mij hartstikke goed. Aan de bal. Kansen, mogelijkheden gecreëerd. Genoeg, denk ik, over heel de wedstrijd genomen. En verdedigend hadden we het ook heel aardig staan. Dus best wel goed dat, de eerste helft. Ja, ja, en dan ga je 0-0 de rust in. En dan denk je van, als we zo blijven spelen, dan komt het doelpunt of de mogelijkheid of de kans vanzelf wel. Ja, en vanzelf niet. Je moet er zelf wel heel veel voor doen. We hebben ons te weinig beloond. En op een gegeven moment, maar dan ga ik misschien wel heel snel, hè, maken we die 1-1. Ja, dan heb je alsnog het gevoel van, we verliezen hier 2 punten. Nou verliezen we 3. Ja, eerste 1-0. Dat was trouwens een mooi doelpunt. Buitenkantje zag ik. Maar dat was eigenlijk ook de eerste kans die zij kregen. Dan sta je 1-0 achter. En dan moet je wel, hè? Ja, je moet sowieso. Alleen, voor mij een halve minuut daarvoor gaat er voor mij een heel duidelijke hensbal aan vooraf. Bij hun in de 16 meter. Nou, scheid ziet het niet. Dat kan. Hij bepaalt om... om door te laten spelen. En een half minuut later ligt hij bij ons in het mandje. En dan zit je wel van... dat was een van de eerste keren, denk ik, inderdaad, dat hun voor onze goal kwamen. Alle respect voor hun, hè. Maar dat was wel zeer tegen de verhouding in, denk ik. Ja, ga je toch proberen de 1-1 te maken. En dat lukt uiteindelijk ook. Wederom Lucas van Beek. En daarna denk je van, daar kunnen we overheen. Ja, daarna vind ik dat we de wedstrijd direct moeten beslissen. Met Simon die hem voorlang speelt. Daar kun je direct de 2-1 maken na de 1-1. Nou, dat doen we niet. En dat is wat ik zeg, die kansen, die mogelijkheden. En daar hebben we er meer van gehad. Laat dat duidelijk zijn vandaag. Tweede helft, naarmate de tweede helft vorderde minder. Ging minder tot echt voetbalkansen kwamen we. Maar ja, belonen, Leon. Ja, en dan op een gegeven moment maken zij een doelpunt. Onze keeper die liet de bal los. Of die nou tegenaan gelopen werd, weet ik niet. En ze maken een doelpunt, maar ik weet niet of dat buitenspel was. In jouw ogen dan? Ja, hij gaf buitenspel. Ik weet niet, ik heb nog niet gehoord hoe en wat. Maar ik hoorde van dat die speler in de lijn stond. Ik weet niet of hij hem raakt. Ik denk het niet. Uiteindelijk gaat die goal niet door. Ja, gelukkig voor ons. Maar... daarna maken zij wel weer de 2-1. Ja, Dan is het misschien eigenlijk gespeeld. Nou ja, dat zag je. Hij floot daarna voor mij vrij snel af. Hè. Een bal die hier bij ons op onze rechterkant valt. Een halfballetje van hun daar. Ja, doodzonde, Leon. 3 punten verloren. En ik moet zeggen, we hebben voor mij de eerste helft zeker. Tweede helft, naarmate de tweede helft worden ietsjes minder. Maar gewoon goed gevoetbald. Een hoop kansen, mogelijkheden bij elkaar gespeeld. Verdedigend, onderlinge afstanden hadden we goed voor elkaar, hè, waar we deze week mee bezig zijn geweest. Ja, tegenstander weinig voor onze goal geweest. Alleen aan het einde van de wedstrijd staan we helaas met 3 punten. Dus als je puur naar punten kijkt, resultaat, vervelend, zonde, 3 verloren. Maar als je naar voetbal kijkt en naar de organisatie, het verdedigen, hoog op het veld of midden of laag, hebben we best wel goed uitgevoerd met elkaar. Dus... dat hebben we eigenlijk wel goed gedaan. Alleen dan is het heel vervelend dat je uiteindelijk om de punten draait. Dat je die niet hebt, maar die kunnen we zeker mee door. Had je met de 1-1 niet het idee, die moeten we vasthouden? Ja, 1 vasthouden. Maar aan de andere kant, wat ik zeg, heel de wedstrijd ben je bepalend. Hè? Dus heb je het idee dat je die 2-1 ook gaat maken. Nogmaals, dat hadden we direct kunnen en ook moeten doen. Ja, ik bedoel eigenlijk te zeggen, want ze hadden wel snelle jongens voorin. Dus... als je verdediger naar voren haalt, dan kan het nog wel eens gevaarlijk worden met uitval. Ja, maar later, hè, al in de extra tijd, hè, speelde Lucas meer terug. En later ook centraal weer. Dus ik denk dat je daarop doelt. Helaas. 0 punten. Overal denk ik een prima wedstrijd gespeeld. Aan de bal, verdedigend. Belonen. Wat ik bijgehouden heb is het aantal hoekschoppen. En dat was 9-1 in het voordeel van Excelsior 31. Maar daar halen we toch te weinig uit. Nou,
Kijk even die eerste hoekschop terug. Uiteindelijk komt hij bij Derian, die legt hem bij Jasper. Dat was in de eerste 5 minuten al. Nou ja, als. Maar Jasper kan er net niet bij, hij staat helemaal vrij. Nou, daarna hebben we vooral in de eerste helft denk ik 2-3 mogelijkheden vanuit de corner. En daarna wat minder, dat klopt. Ja, zuurverlies. 3 punten ingeleverd inderdaad. Ja, gelijk weer opladen voor dinsdag, want dinsdag is er alweer een wedstrijd. Ja, zeker. Lekker. Kunnen we weer door. He, dus even kijken hoe iedereen uit de wedstrijd is gekomen, he, met de medische staf. En dan gaan we morgen de wedstrijd helemaal terugkijken. En dan gaan we maandag de wedstrijd nabespreken met elkaar. En op naar dinsdag. En nogmaals, genoeg kansen en mogelijkheden bij elkaar gespeeld. Organisatie hadden we goed. Wij waren bepalend. Alleen, puur resultaat gezien, niet goed. Voetbal gezien, voetbaltechnisch gezien, goed. Ja, dankjewel voor het interview en tot dinsdag. Top, tot dinsdag. Goed weekend.